Bijna 600 kandidaten. Dit is onze keuze. In aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen 2026. De gasten van vandaag. Ja, en de gast van vandaag is de allerlaatste in het rijtje dat we hebben gehad in aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen van aanstaande woensdag. Is Paula Stoker. Paula, goedemorgen. Goedemorgen. Je bent van de partij Terneuzen Sterk. Je woont ook in Terneuzen, de gemeente Terneuzen en in Terneuzen zelf. Ik lees je nou wel. Ik denk dat jij een baan hebt. Ik denk niet dat heel veel mensen jou heel blij zijn met jouw baan. Nou, dat valt tegen. Ja? Ja, want ik werk bij de Belastingdienst. Bij de Belastingdienst, ja. En ik zit op de afdeling dienstverlening. Dus eigenlijk zijn mensen wel heel blij met mij. Oh, je helpt ze juist. Ik help ze juist. Dan doe je heel goed werk. Ja. Dan moet je dat vooral lekker blijven doen. Dat is top. Ja. Je bent dus van de partij Terneuzen Sterk. Ja. En daarnaast, wie is Paula Stoker? Paula Stoker is 59, woont inderdaad in Terneuzen. 2 zoons met aanhang en ondertussen ook 2 kleinkinderen. En 4 honden. En 4 honden. Ja. Dat is een belangrijk detail. Ja, dat is een heel belangrijk detail. Maak allemaal deel uit van het gezin. Zowel kinderen, kleinkinderen als de honden natuurlijk. Jij bent een beetje een dierenmens. Ben ik zeker. Waar stond jouw wiegje? Hoe ben je opgegroeid? Ik ben geboren in Brabant, in Zundert. En met jaar of 3 zijn mijn ouders naar hier verhuisd. En heb ik op 1 jaar na altijd in Terneuzen gewoond. Oké. Ja. Dus ook naar school geweest, alles? Ja, alles. Ja. En hoe ben je dan bij de politiek geraakt? Dat is al lang geleden. Dat is in het jaar gebeurd dat Pim Fortuyn doodgeschoten werd. En een collega van me was toen bezig met die partij. En toen dacht ik, ja, zoals zoveel mensen altijd al aan de kant roepen. Ik denk, we gaan er nu maar eens zelf voor. Ja. En dat heeft jou niet afgeschrikt? Jij dacht, ik ga gewoon die politiek in? Ja, juist meer gemotiveerd, hè. Oh ja, dus, dat is heel mooi. En je moet daar een beetje ruggengraat hebben. Maar dat is toen mijn motivatie geweest. En wat zijn de dingen waar jij het meest voor vecht? Het meest voor vecht is echt wel voor Terneuzen zelf. Hè? De gemeente met al zijn kernen. Want dan hoor je Axel en Sas en we horen er niet bij. Maar Terneuzen is natuurlijk heel de gemeente Terneuzen. Ja, ook Biervliet? Ja, precies. Maar we denken eigenlijk altijd nog een beetje in wat vroeger Axel was. Vroeger Sas en dan inderdaad de kernen. Ja. Maar eigenlijk als je het door de band bekijkt doen we best wel veel voor de kernen. Maar daar gaat het gewoon om. En we zeggen heel verstandig met geld omgaan. Met alles wat er op ons pad gaat komen. En de voorzieningen in de kern behouden. Heb je dan ook speciale een favoriete plek bijvoorbeeld in de regio? In de regio, in Terneuzen zelf? Goh, nee, ik kom wel heel graag aan de Zeedijk. In die zin dat ik gek ben op het water. En ik heb niet dat ik zeg echt een favoriete stek. Nee, maar als je moet kiezen, dan sta je aan de Zeedijk. Ja, het liefst wel. Ik ben ook geen bosmens of zo. Dus ik zou niet zo snel in het bos van Axel lopen. Maar ik loop wel graag in de ruimte en in de wind. Dat vind ik heerlijk. Jij bent in de politiek gestapt. Wetende dat het best wel wat risico's met zich meebrengt. Want je kan van alles naar je hoofd geslingerd krijgen. Hoe zie jij dat? Hoe ga jij daarmee om? Ja, nou, daar raak je, wat zal ik zeggen, niet door gevormd. Ook niet immuun voor. Want het kan best wel eens binnenkomen op momenten dat je het net niet verwacht. Aan de andere kant moeten we het ook zeker niet groter maken als dat het is. Je ziet gewoon dat de mentaliteit van mensen verandert. En sommige dingen kies je ook gewoon voor om niet te lezen. Net als inderdaad de reacties op Facebook. Want weet je, het is... Als je de reacties leest, dan zie je ook gewoon mensen weten gewoon helemaal niks van wat er hier in de gemeente gebeurt. Aan beslissingen, aan hoe er geld besteed wordt, wat er aan vooraf gaat. Dus daar kan je op ingaan. Maar dat moet je dan vooral niet doen. En als ze persoonlijk worden, dan heb ik wel een redelijk schild. Want dat ben ik dan beroepsmatig weer gewend. Want dan heb je ook wel eens boze mensen. En daar moet je ook mee om kunnen gaan. En die moeten dan ook tevreden toch het gesprek verlaten. En tot nu toe gaat me dat nog altijd goed af op het werk, zowel als in de politiek. Was het een intensieve campagnetijd? Nou, intensief in die zin. Ik ben natuurlijk lijsttrekker en ik heb dan zelf de partij opgericht. Dus je doet wel veel zelf. Het uiteindelijk de stukken maken, bedenken hoe de campagne aangevlogen wordt, de keuzes daarin maken. Maar je kan ook niet alles doen. Ik heb ook nog mijn werk en inderdaad mijn vrije tijdsbesteding. Dus het oppassen op de kleinkinderen. Dus het is een beetje schepperen. Dus het is heel vermoeiend. Ook de druk natuurlijk, sowieso. Maar het is altijd wel een bijzondere tijd. Dus, Ga je blij zijn als het achter de rug is? Ja, toch wel hoor. Weet je, ten eerste waar je aan toe bent. En
dan kunnen we hopelijk weer verder. Ja. Maar waar vind je jezelf uniek in? Uniek, ik denk het blijven benoemen dat we met ons gezond verstand Terneuzen moeten besturen. Dat we geen dwaze keuzes gaan maken die heel populair lijken, maar die ons financieel zwaar op gaan breken. Een heikel punt blijft bij mij bijvoorbeeld het omvormen van het stadhuis naar cultureel centrum. Het oude stadhuis, zeg maar, waar we 10 miljoen voor zouden gaan besteden. Nou, met alle bezuinigingen die er aan gaan komen. Een Dayton die ons miljoenen gaat kosten, omdat het daar toch ook moet veranderen. En die we uiteraard in de lucht houden. Vind ik dat dan het oppimpen van het stadhuis naar een cultureel huis, terwijl we toonbeeld en Essen hebben, vind ik zo ontzettend overbodig. En dat zijn dingen waar ik me echt druk om kan maken, omdat ik niet wil gaan bezuinigen op WMO, op toegankelijkheid, op wat dan ook. En dan vind ik het oude stadhuis een cultuurhuis maken, dat is voor mij niet bespreekbaar. Paula, heel veel succes. De komende, nou goed, dit was het laatste. Dus je kan eigenlijk, is nu gewoon lekker uitademen. Ja. En doorslapen tot woensdag. Ja, precies. Ja. Als het niet zo druk is op het werk, kon dat. Ja, inderdaad. Heel veel succes. Okay, nou goed, dankjewel. Dankjewel.